Salut, moi, c'est Ella. J'ai toujours été passionnée de sport, mais de rugby en particulier, et aujourd'hui je vous emmène au cœur de la D1 belge de rugby féminine, dans l'équipe des Cats, au rugby club de Gand. Salut. Hallo, dag Ella. Ça va? Ja, alles goed. Merci, super. Est-ce que tu peux un petit peu, s'il te plaît, te présenter du coup, Team Mama, qu'est-ce que ça veut dire? Pourquoi est-ce qu'on t'appelle comme ça? Ja, eigenlijk is het teammanager, maar ik ben sinds een jaar en een half ook de teammanager van de dames. En zij noemen mij de teammama. En zo voel ik mij ook wel een beetje op het veld. Maar soms roepen ze zelfs, de heren roepen ook soms mama al naar mij. En dat is plezant, dan voel je dat het een familie is. Ja. Dus team mama is eigenlijk team manager. Ja, ok. Est-ce que du coup tu peux un petit peu nous parler de l'histoire du club? Quand est-ce qu'il a été créé et alors l'équipe féminine? Ja, dus Gent Rugby is opgericht in 1969. Onder andere door Jacques Rogge, die oud-voorzitter is geweest van het IOC. Dus de voorzitter van het Olympisch Comité. Jacques Rogge was op dat moment een speler van de club ASUP in Brussel. En samen met enkele spelers die toen speelden bij ASUP, maar in Gent woonden, hebben ze Gent Rugby opgericht. Dus het eerste jaar speelden ze eigenlijk volledig met materiaal van ASUP Waterloo. De dames zijn pas opgericht in 1996, 97. Dus een heel eind later, onder de naam The Cats. Dus als je bij de artikelen van Sport Epique nog ziet, Les Cats Gantoise, dat komt daarvan. En pas in 2012 hebben we een tweede team opgericht. En ja, dus dat loopt nog beide alle twee door. Oké, et du coup, donc l'équipe a été créée en 1979. Et elle est directement arrivée en D1 parce que j'imagine qu'il n'y avait pas de. Ok. Et donc est-ce qu'elle est redescendue, remontée au cours de. Ze zijn in divisie 1 gebleven tot het einde van het seizoen 2012-2013. En sindsdien is het altijd 1 jaar D1, 1 jaar D2. Behalve de afgelopen 2 seizoenen hebben we in D2 gespeeld. En voor volgend seizoen stijgen we opnieuw naar eerste divisie. Est-ce que tu peux un petit peu nous parler de ton club? Qu'est-ce qui, selon toi, différencie ton club d'un autre club, peut-être en termes de valeur, en termes de... Je sais pas. Voor mij persoonlijk is dat wel echt zo de club waar ik mij thuis voel. En ik denk dat dat in elke club wel voor elkaar kan. Maar omdat ik hier ben gestart en ben opgegroeid, zeg maar, is dat zo mijn thuisfront. Maar dat je iedereen zo goed kent, is er ook een supergoeie sfeer op het veld. En dat tekent toch wel ons team vooral, dat we zo elkaar eigenlijk goed kennen en daardoor ook een heel goede sfeer hebben. Est-ce que tu peux un petit peu nous parler de ton équipe, de ton club? Est-ce que vous avez certaines traditions? Est-ce que... Alors je pense surtout les fêtes. Après chaque match, souvent il y a des petites soirées. Ce que j'aime beaucoup dans ce club aussi, c'est l'amitié. On est tous toujours là pour tout le monde en fait. Ouais. Voor mij is Gent ook echt gewoon de club waar dat ik bij gestart ben en de club die mij heeft geleerd hoe zalig de sport rugby is. En gewoon respect hebben voor iedereen en samen plezier maken. Est-ce qu'il y a des moments, des souvenirs qui t'ont vraiment marqué dans ta vie au club? Ik denk vooral ons paastoernooi. Dat is het weekend dat iedereen samenkomt, iedereen opgewekt is, iedereen enthousiast is en er volledig voor gaat, helemaal losgaat op het terrein, op de feestjes. En dat het team ook altijd dichter bij elkaar brengt. Ouais, donc ça c'est vrai que c'est un très gros événement qui est organisé toutes les années. Gent Easter Tournament, dus eigenlijk van verschillende landen komen alle teams samen. Eén groot feest, zoveel mogelijk rugby, zoveel mogelijk feest, zoveel mogelijk plezier. En ja, eigenlijk tonen waar dat rugby echt om draait, over het samen zijn, plezier maken, het volledig jezelf kunnen zijn. J'aimerais m'améliorer en ailière.
J'aimerais aussi également qu'on ne redescende pas tout de suite en deuxième, ouais, qu'on reste un peu en premier. Ouais. Ja, zeker. We willen heel graag in de eerste divisie blijven. Ja. En ja, het beste eruit halen en zo hoog mogelijk eindigen. Ik denk vooral het samen doorgroeien. Mij amuseren. Amuseren? Ja. Echt ervan genieten. En ja, toch wel een beetje proberen ons plaatsje te behouden nu in de eerste divisie. Maar vooral mij amuseren. Abonnez-vous. Yes.